I found a 4mm fisheye lens. Let's try it on the camera. I'm now testing out the LAOWA 4mm F2.8 fisheye lens, and it's really extreme and wide, and it's a brand new lens on the market. It's like a pre-production model, so it looks really weird. Lol, 3mm is really wide. If I put my hand on the hand grip, you can see my fingers. Een heel wijd lensje. Ja. Misschien een beetje te. Het is een beetje te extreem. Ja, het ziet er wel cool uit, moet ik zeggen. Zeker met zo'n shot, hè? Een tiny world. Ja. Ik weet niet hoe praktisch dit nou is, maar het is wel leuk dat het er is.